Goedemiddag en welkom bij Joert. Het wetter is in Friesland Joert een tal centimeter zakken. Er wordt spuit van de Lauwersmar de Waatzee in en ik dit Tjerkje de Sloos in haastje te riepen. Toch wordt Joert nog wel hut werken om een tal dieken. Zo'n 100 meter ondieken worden Joert nog versterken met zandzekken en oormateriaal. Het gaat vaak om lietse stukjes dik, niet zwak binnen omdat ze vol met wetter zitten. Nikos bij Ter Henne en ik bij de But bij Grauw wordt nog hut werken om het verstevigen van de dik. Omdat wij net in het loon verkeer kennen met materieel, hebben wij zoiets van nou, daar waar het klaar zit, dat broeken we. Dat zit er wel heel dichtbij. Normaliter zonder dat nooit zou doen, maar nu doen we dat al. Dat hebben we hieruit hellen, dat hebben we het zinnen elkaar aanplakt en we hebben er opline. En dat zorgt ervoor dat er geen wetter meer terug heen komt en dat het sowieso er niet meer een oer heen komt. Wanneer de bewoners waarom kunnen naar haar wenning is nog net bekend. Controleurs van de provincie zorgen er streng op dat skippers het vaarverbod net uitreden. Maar je wordt besletten of het vaarverbod opheft of onpost wordt. Bij de sloers bij de Prinses Margrietkanaal op Lemmer lezen aan beide kanten tal van binnenveertskippen te wachten onze weer troffaren kunnen. Tot de hege wetter staan mij er net vaart worden omdat de golfslag van de skippen de kades en de dieken vernielen kan. De afdeling Nautische Zaken van de provincie houdt de Friese wetter scherp in de gaten om te zien of de skippers haar wol aan het verbod houden. Er stiet wel een boete op, ja. Want ik bedoel, het is duidelijk genoeg bekend maken dat er een vaarverbod is. En dus ik kan net meer zeggen, ik wist nergens van. Dus dan ben je gewoon willens en wetens bezig om te gaan varen. Ja, dan ben je de consequenties in dragen. Nevens de controleurs binnen de amper uitreders, een enkeling moest bekeurd worden. Het Woudegemaal bij de Lemmer had Joert zijn 10.000ste bezieker van dit jaar verwelkomen. Het stripje is om jaarlijks 24.000 mensen naar de vlier te krijgen, als de helft daarvan is nu al helle. Het een bezieker uit Tilburg die als 10.000ste bezieker Joert trakteerd waren op een speciale roemleiding. Vanuit de hele vrouw in de belangstelling voor het Woudegemaal, dat vanwege het hege wetter vol in werking is. Een groep Engelsen had op visite west en de Zweedse televisie had beelden zien laten. Ik manje is het gemaal nog open voor publiek. Sven Kramer liep het alweer op wij naar in elk geval een podiumplakje bij het Europees kampioenschap. In Budapest woon hij de 4 kilometer. De 400 meter wie de eerste afstand voor Kramer. Traditioneel had hij daar de meeste moeite mee. Joert wat hij tolfde op de afstand met 37-70. Hij was zelfs tevreden met de uitslag. Op de 4 kilometer is de ridder van het Jereveen weer als vanaf de beste. In Sjerit Koen Verwij riet hij een tiert van 6:31:82 en wint ermee weer een soort tiert op zijn concurrenten. Kramer zit nu tweede in het algemeen klassement achter Jan Blokhuizen. Het lijkt erop dat Sandor van der Heijden na dit seizoen Cambuur verliet. Dat maakte hij juist bekend op de nieuwsreceptie. De man die zo populair is bij de supporters. De man die de bijnaam God kregen had. Die man is het zet. Cambuur wil namelijk pas in maart of april praten over contractverlenging. Maar daar wil Sandor van der Heijden net op wachten. Nee, ik kan er niet op wachten, nee. En ik snap heel goed dat de club dat beleid heeft. Ja, dat is ook even goede vrienden, daar is helemaal geen verkeerd woord over. Alleen je moet ook altijd aan jezelf denken en de club denkt aan de club en dat is ook terecht. Alleen ja, ik heb wel zoiets van ja, ik moet ook mijn huishouden betalen en noem alles maar op. Dus dan ga je verder kijken en nou ja, goed, en dat is toen ook zo besproken en nu ben ik ook verder aan het kijken, ja. Is dit die laatste seizoen bij Cambuur? Zoals het nou staat wel, ja. Ja. En dan nog het waar. Joenen vannacht buien en een krachtig onthulde noordwestenwind. Het een gratis 4-6. Ik moet hier nog rijden, maar middags dan wordt het droog en komt ik de zinnen erbij. De temperatuur leidt om de 8 graden heen en dat bij een matige, ontkrachtige noordwestenwind. En ontzag weer het Frieske Nijs in kwad. Meer Nijs op je website en op zijn zoeren in een Nijjoord.